De ondernemer Surin Malu heeft gisteren een koninklijke onderscheiding ontvangen en wel als lid in de orde van Oranje Nassau. De versierselen zijn hem opgespeld door de Nederlandse ambassadeur Ernst Noorman. Malu is voorgedragen door de stichting Satya Dharma uit Rotterdam. Hij is onderscheiden vanwege het vrijwilligerswerk dat hij al ruim 30 jaar doet in zowel Nederland als Suriname. De ondernemer heeft 32 jaar geleden de vriendengroep HIMAT opgericht, die in Suriname vooral bekend is van het Goede Doelenproject. Al 10 jaar worden hulpgoederen door deze vriendengroep bezorgd bij instellingen en gedistribueerd onder hulpbehoevenden. Het betreft onder andere medische hulpmiddelen, sportmateriaal en speelgoed voor kindertehuizen. In 2016 was Malu reeds onderscheiden door de organisatie van het Milan Summer Festival voor het sociaal werk dat hij doet in Nederland en Suriname. En deze koninklijke onderscheiding is de kroon op de jarenlange vrijwillige inzet voor de medemens.